Hallo lieve kinderen. Wij leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Hé, hey, kom! En ik ben op weg naar oma om koekjes te brengen. Wat? Wolf, waar dan? Achter me! Zij goed, hapje, we gaan hierheen. Ach, nee, nou niet te pingen. Wat dacht je van een picknick, jij en ik, met z'n twee? Ik ben niet bang voor je boze wolf, maar ik zeg toch liever nee. Ik ga naar oma koekjes brengen. En met jou ga ik echt niet mee. Er is zoveel te doen en ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene mos. In het Sprookjesbos vandaag. Oh, prinses Assepoester, wat ziet u er prachtig uit vandaag. Dankjewel, Roodkapje, dat zegt heel erg lief van je. Het is misschien wel wat groot. Ach, kom, ik poets toch graag en veel. Wel ja, werken is gezond. Een kabouter doet niet anders. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Dat is waar het om gaat. Er is zoveel te doen en ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene mos. In het Sprookjesbos vandaag. Kribbel, knabbel, knuisje, ik brouw drankjes in mijn huisje. Van adderhuid tot rattenkruid, wie lust er nog een slok? Zeg, heks, slechte kok, brouw eens iets gewoners. Ik waak over mijn schat en over alle bosbewoners. Er is zoveel te doen en ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene mos. In het Sprookjesbos vandaag. Jongens, jongens, ik ken een nieuw dansje. Zal ik het even voordoen? Ugh, moet dat? Ja. Ugh. Een stap naar voor en een stap terug. Draai maar rond, ja, lekker vlug. Een stap naar links en een stap naar rechts. Met een buiging tot besluit. Oké, okay. Een stap naar voor en een stap terug. Draai maar rond, ja, lekker vlug. Maar dat ziet er leuk uit. Een stap naar links en een stap naar rechts. Met een dat doen we nog een keer. Besluit. Een stap naar voor en een stap terug. Draai maar rond, ja, lekker vlug. Een stap naar links en een stap naar rechts. Met een buiging tot besluit. Nou rek je en strek je lekker uit. Ja, zeg, riep je nou iemand rekken en strekken? Hé, ezel, strek je mee? Oh nee, oh nee! Er is zoveel te doen en ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene mos. In het Sprookjesbos vandaag. Er is zoveel hey, te doen. Draak. Adem jij nou zo zwaar? Oh, sorry, dat kan. Maar dat ben ik helemaal niet. Zeg, ezel, ben jij het niet gewoon zelf? Zeg, nee, echt niet. Zeg, ik zie misschien niet meer zo goed op mijn oude dag. Maar ik hoor wel dat dat gesnurk ergens anders vandaan komt. In het bos, op het zachte groene mos. In het Sprookjesbos vandaag. In het Sprookjesbos vandaag. Hey, jongens, hey,
Weten jullie wie dat is? Ik dacht even dat het de reus was, omdat hij ook altijd zo snurkt. Maar ik heb hem nog nooit gezien. Wat zou hij hier komen doen? Oh, weet je wat? We gaan het hem gewoon vragen. We gaan hem wakker maken, goed? Ik tel tot drie en dan roepen we met z'n allen zo hard als we kunnen opstaan. 1, 2, 3, opstaan! Hé, hey, hallo allemaal. Maken jullie nou zo'n kabaal? Wat is er aan de hand? Roodkapje! Hé. Hey. We proberen deze meneer wakker te maken. Een gigantisch grote man, hè? Ik word later ook zo groot. Maar wie is het dan? Shh, dat weten we niet. Oh. Dat gingen we hem juist vragen. We gaan hem wakker maken, goed? Ja. Ik tel weer tot drie en dan roepen we weer met z'n allen zo hard als we kunnen opstaan. Opstaan. Oh, en de papa's en mama's doen ook mee. Ja. Daar gaan we. 1, 2, 3. Opstaan! Waar ben ik? In het Sprookjesbos. Oh, hallo. In het Sprookjesbos. Wie ben jij eigenlijk? Ja. Ik ben Willem. Willem de houttakker. Oh. Oh, ik heb geen idee hoe ik hier terecht gekomen ben. Ik was in slaap gevallen. Hoe heet het hier, zei je? Sprookjesbos. Uit welk sprookje kom jij eigenlijk? Ja. Uit welk sprookje? Ik kom helemaal niet uit een sprookje. Oh, jullie geloven nog in sprookjes? Ja, maar jullie weten toch wel dat sprookjes niet bestaan? Oh! Natuurlijk wel! Ja. Ik kom zelf uit een sprookje. Ik ben Klein Duimpje. Hé, hey, ik ben een BS'er hoor. Een bekende sprookjesbosbewoner. Is dat zeker Roodkapje? Ja! Ja, zij is ook een BS'er. En jij bent dus een mens. Ja. Daar. Wow, Willem. Wat heb jij grote handen. Ja, dat komt omdat ik houthakker ben. En Willem, wat heb jij een grote bel. Dat komt omdat ik houthakker ben. Willem, wat heb jij een grote mond. Daar kan een houthakker als ik veel mee eten. Zo ben ik ook zo groot en sterk geworden. Ik word later ook zo groot en sterk als ik heel veel eet. Ja, als jij heel veel eet, ja. Nou goed, ik moest maar eens gaan. Het is een mooie dag om een paar bomen om te hakken. Dag kinderen. Wauw, een echte houthakker. Oh, dat vind ik gigantisch gaaf. Ik moet gauw even gaan kijken wat hij allemaal eet. Hé, hey, wat ga je doen? Ja, ik moet weten wat hij eet. Nee, maar... Ja, nou, ik weet het niet hoor, met die houthakker. Ik bedoel, hij gelooft niet in sprookjes. En het is een mens. Oh. En stel je voor, hé, straks gaat hij alle bomen omhakken. Oh. En nog veel erger, alle mooie bloemetjes vertrappelen. Hé, hey, Roodkapje. Oh, draak, kom eens, luister eens. Heb je het al gehoord? Er is een mens in het bos. Een mens in het bos? Ja, een mens in het bos. Dat is een vreemde soort. Nou, zegt het woord. Er is een mens in het bos. Hij is stoer en sterk en doet houthakkerswerk. Hij hakt er flink op los. Hey, go! Heb je het al gehoord? Er is een mens in het bos. Een mens in het bos? Ja, een mens in het bos. Dat wordt kantje woordje. Dus zegt het woord. Er is een mens in het bos. Hij is 2,10 meter en gevaarlijk om te zien. En hij hakt ons totaal los. Hey. Heb je het al gehoord? Er is een mens in het bos. Een mens in het bos? Ja, een mens in het bos. Dat is ongehoord. Oh, zegt het woord. Er is een mens in het bos. Hij is 3 meter lang en maakt iedereen bang en is zo sterk als een os. Oh. Heb jij het al gehoord? Er is een mens in het bos. Ja, ik weet er alles van. Een hele grote man. We worden nog vermoord, zegt het woord. Er is een mens in het bos. Hij moet vreselijk zijn, hij hakt alles kort en klein. En is zo schuw als een vos. Ja. Nou gelijk, zit er iets engs in het bos? Ja, het hakt erop los, we zijn allemaal de klos. Oh leuk, dat gebeurt eraan, wolk is wat die saaie boel, hier ben ik zat. Hey, heb
heb je het al gehoord? Er zit een monster in het bos. Een monster in het bos? Ja, een monster in het bos. Zeg, ben jij gestoord? Nee, op mijn erewoord. Er zit een monster in het bos. Hij is 10 meter groot en maakt iedereen dood. Bel de AVRO en de Tros. Oei, oei, oei. Heb je het al gehoord? Er zit een monster in het bos. Een monster in het bos, ja, een monster in het bos. Heb je het al gehoord? Zeg het woord. Er zit een monster in het bos. Ah! Hij heeft horens op zijn kop en bloed aan zijn handen. En hele scherpe tanden. Oei, oei, oei. Heb je het al gehoord? Er zit een monster in het bos. Een monster in het bos, ja, een monster in het bos. Heb je het al gehoord? Zegt het woord, we zijn allemaal de klos. Goedemorgen. Ah! Hey. Hij heeft helemaal geen horens op zijn kop. En hij heeft ook helemaal geen bloed aan zijn handen. En zo te zien heeft hij ook geen scherpe tanden. Wacht. Bent u het monster? Het monster? Nee, natuurlijk niet. Oh, een monster. Willem. Wat zijn jullie mooi verkleed. Hé? Wat? Mooi kostuum. Zeg, meneer Willem, wat komt u hier eigenlijk doen? Wow. Oh ja, ik ben prinses Assepoester. Ik ben allemaal. Hey, Willem. Ah, jij bent hier zeker om mijn schat te stelen. Oh, nee joh, Willem is houthakker. Daarom heeft hij ook zo'n grote mond. Houthakker? Zeg, u komt hier toch niet al onze mooie bomen omhakken? Oh nee hoor, ik hak nooit een Ik hak nooit de mooie bomen om. Ik hak alleen de kale en zieke bomen om. Op de lege plek plant ik kleine, frisse boompjes. Nou, zo blijft het bos altijd groen en gezond. Nou, dat snap ik niet. Nee, ik ook niet. Oh, maar ik snap het wel, Willem. Oh, heerlijk lijkt me dat. Hout hakken, dat is weer wat anders dan goud kakken. Ja, ja, het is het allermooiste beroep dat er bestaat. Ja, hakken, hakken, hakken. Hakken, hakken. Ja, meneer Willem. Toch begrijp ik het niet helemaal. U houdt van het bos, maar u hakt wel de bomen om. Prinses Assepoester, mag ik u een vraag stellen? Maar natuurlijk. Heeft u houten vloer in uw huis? Kasteel! In uw kasteel? Heeft u houten vloeren in uw kasteel? Ja. Ja, en heeft u dan ook een houten ophaalbrug? Ja. En houten deuren? Ja, ook. Hé, eigenlijk is heel veel gemaakt van hout. Precies. En wie weet waar al dat hout vandaan komt. Nou, dat is wel een hele simpele vraag. Daar geef ik geen antwoord op. Oh, groeit het misschien aan bomen? Net als appels. Bijna goed. Het zijn de bomen zelf. Elke boomstam is van hout. Ja, als ik geen bomen zou omhakken, heeft de timmerman geen hout om dingen te maken. Dus het is eigenlijk een heel nuttig beroep. Het is het allermooiste beroep dat er bestaat. Ja, hakken, hakken, hakken. Al heerlijk lijkt me dat als zo'n boom zo vlap tegen de vlakte gaat. Zo van ren. Maar pas op, hè. Bel eerst van onderen roepen. Van onderen? Van onderen! Van onderen! Een tafel of een stoel, je weet wat ik bedoel. Het is gemaakt van hout. Een deur of een kozijn, of een mooie speelgoedtrein. Het is gemaakt van hout, dat is heel goed. Een keukenkast, een klerenkast, een hele hoge vlaggenmast. Het is gemaakt van hout. En daarom hak ik bomen om, ik doe het met plezier. En daarom. En het handvat van een hamer? Het is gemaakt van hout. Maar ook een lucifer, een klarinet. En een hele grote heelopet. Het is gemaakt van hout.
schatkist of een lier, een steiger of een bier. Het is gemaakt van hout. En daarom hak ik bomen om, ik doe het met plezier. En daarom ben ik hier. Weet je waar ik van hou? Van hout. Hakken! Hout hakken, dat is mijn vak. Oh, ik hou van het geluid van de bijl. Het kan me nog zo verwonderen. En dan roep ik helemaal in stijl. Zo hard als ik kan. Waaronder! Jongens en meisjes, ik heb een heel leuk idee. Ik zeg hout, jullie zeggen hakken. Hout! Hakken. Hout! Waar ik van houd. Hakken! Hout. Hakken! Hout. Hakken! Weet je waar ik van houd? Hakken! Hout, hakken, dat is mijn vak. En nog één keer. Weet je waar ik van houd? Hakken! Hout. Hakken! Hout. Hakken! Weet je waar ik van houd? Hakken! Hout, hakken, dat is mijn vak. Ja, hout hakken, dat is mijn vak. Kiekeboe! Oeh. Zie ik daar een hele zaal vol knibbelknabbelkindjes? Ik ben dol op kinderen. Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan een huisje? Knibbel, knabbel, knuisje. Is het soms een meisje? Knibbel, knabbel, knoetje. Is het soms een jongetje? Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Ik maak veel snoep. Ja. Voor die hulpeloze hummeltjes. Ik bak zo graag van die knapperige krakelingse koekjes. Die plak ik op mijn huis. Vang ik dat kindergespuis? Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Knibbel, knabbel, knuisje. Is het soms een meisje? Knibbel, knabbel, knongetje. Is het soms een jongetje? Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Dat zegt mij niks. Goedemorgen. Huh? Heerlijk biertje, nietwaar, mevrouw? Zeg, ik ben niet doof. En wat denk jij trouwens wel? Als die boom bij jou toch eens boven mijn huisje zou zijn gevallen. En denk je trouwens maar niet dat ik... Wat zegt u, mevrouw? Dit, niks. Wie ben jij? Ik ben Willem. Willem de houthakker. Nou, Willem... Wij hebben hier in het Sprookjesbos geen houthakkers nodig. Scheer je weg! Rustig maar, mevrouwtje. Ik ben al weg. Volgens mij bent u toe aan een lekker middagdutje. Daar, mevrouwtje! Jij rare houten klaas die je bent! Als jou
in zou komen wandelen om bomen om te hakken. De ene dikke boom na de andere van die hele dikke bomen, zoals de sprookjesboom. Oh, de sprookjesboom. Ik krijg ineens een geweldig idee. Oh jee, daar komt hij weer. Gatje Benjamin, ik ben het, je moeder. Is hij weg? Is hij weg? Heksen. Zeg, heb jij heel toevallig Gatje Benjamin gezien? Gatje Benjamin? Gatje Benjamin? Nee. Nou, dat is toch ook een beetje vreemd, want hij zou hier ergens moeten zitten. Oh. Zeg, hebben jullie Gatje Benjamin gezien? Nee. Wolfje! Ja. Rennen! Jij heks! Aan jou heb ik toch ook helemaal niks? Ja! Zeg, weet je wat het gewoon is met jou? Nou. Nou, volgens mij ben jij gewoon niet slecht genoeg. Niet slecht? Nee. Ik? Niet slecht? Nee. Ik ben nog altijd veel slechter dan jij. Jij kan nog heel wat van mij leren, wolfje. Ik ben heel gemeen, dat ziet toch iedereen? Jij bij mij zijn ze best bang, maar dat wist je vast nou dan. Nou, ik mis kindjes vet. Vraag dat maar aan Hans! Niet meer als ik me kleed als oma, mijn roodkapje is geen kans. Ik ben echt slecht. Nou, ben echt slecht. Oh, nou, als je zo gaat doen, dan wel ja. Oh, heb jij het eindelijk door, spuitelf? Of wil jij soms een wit voetje halen? Oh, leuk dat je erover begint. Aan de kant, alweer een poosje terug, stak ik mijn poot in een zak meel. Die stak ik door de brievenbus, wisten die geitjes veel. Ze dachten, kijk, dat is moedigheid, vooruit maar mittigheid. En niet alleen de deur ging open, ook mijn bek waren gewijd. Ik ben echt slecht. Nou, één geitje zat er nog in de klok, hoor. Oh ja, met die andere heb ik lekker opgepeuzeld. Nou, wat ben ik onder de indruk. Hé, hey, weet je wat? We doen gewoon even een test. Deze kant hier hoort bij mij en dat daar, dat is jouw publiek. En als ik zo doe, dan roept mijn publiek heel hard boe. 1, 2, 3. Oh, en als ik zo doe, dan roepen jullie boe. Ik ben niet de liefste. Ja. Maar jou roepen ze ook helemaal niet hard. Boe. Wel? Moet je mijn kant eens horen? Die kant was hard. Ik ben niet de liefste. Nou, ik ben niet zo schattig. Ja, nee, ik ben zelfs gemeen. Nou, ik ben heel erg kattig. Oh, dat is super. Ja. Wij zijn samen echt. Woe. Wij zijn samen echt. Ja. Yeah. Wij zijn samen echt. Slecht. Kom eens. Kom. Er was hier daarnet. Ja. Een houthakker. Oh. En nou dacht ik, als die houthakker nou eens de sprookjesboom omhakt.
Ja, en dan? Nou, dan lopen al die verhalen veel slechter af. Oh, dan krijg ik goed hapje te pakken. Ja, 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 en ik word de mooiste van het land. Dan leefden de geitjes niet lang meer. En dan leefde ik nog lang en heel gelukkig. Ja, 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 ja. Oh, dat klinkt goed, hè? Ja. Vertel nou eens, waarom zou zo'n houthakker nou zomaar op eigen houtje de sprookjesboom gaan omhakken? Ach, Wolf! Daar heb je nou toverdrankjes voor. Oh. En ik ga er meteen eentje brouwen. Ik ben ook zo heerlijk gemeen. Hey, nou, heks, je bent al bijna net zo slecht als ik. Ik ben veel slechter. Zo, nou, eens even zitten hoor. Want van al het houthakken krijg je honger. Aha, een appel. Boe! Hey, wat ben je aan het doen? Ik hou de houthakker in de gaten. Waarom? Omdat ik wil weten wat hij eet. Want dan ga ik dat ook eten, omdat ik net zo gigantisch groot en sterk wil worden. Vanochtend at hij 10 boterhammen. Dus eet ik er vandaag ook 10. En ik zit al bij 5. Pas bij 5? Ja, ik heb niet zo gigantisch grote mond als hij, hoor. Nee. Eeuw! Wat is dat? Oh, huh? Ik denk dat ik dat wel weet. Oh, wat dan? Krokodillendarmen. Bleh. Oh, dat wist ik echt niet. Ja, maar dan blijf je dus voor altijd zo klein. Oh, wat een prachtig bos is dit, zeg. Ik zou bijna geloven dat het echt een sprookjesbos is, maar ja. Dat kan natuurlijk niet, want sprookjes bestaan niet. Of wel? Bestaan die wel? Ja. Ja! Maar waarom heb ik dan nog geen kabouter gezien? Huh? Wat? Wat zeggen jullie? Een kabouter achter mij? Ik zie helemaal geen kabouter. Het is ook niet zo raar, want kabouters bestaan niet. Punt. Een draak. Nu weer een draak. Ja, maar dat is geen draak. Ik zal eens kijken wat het is. Ah, ik zie het al. Ik zie al wat het is. Zal ik jullie zeggen wat ik denk dat het is? Een groene kanarie. Stink niet de draak met mij. Of ik steek je aan. Pas maar op, ik brand je pillen. Ik heb voor hetere muren gestaan. Jij die mij nog niet kent. Als draak zit ik vol temperament. En ik voel me pas in mijn element. Als jij een beetje bang voor me bent. Steek niet de draak met hem. Of hij steekt je aan. Pas maar op, hij brandt je pillen. Hij heeft voor hetere vuren gestaan. Jij zegt dat sprookjes niet bestaan. Je bent je boekje te buiten gegaan. Hé, hey, als je niet uitkijkt, dan steekt hij je aan. Ik geef toe, ik ben soms een pyromaan. Dus steek niet de draak met mij. Of ik steek je aan. Pas maar op, hij brandt je pillen. Hij heeft voor hetere vuren gestaan. Hey, die draak moet
ook niks hebben van die houthakker. Nee, maar dat komt omdat Willem niet in sprookjes gelooft. Oh ja, maar dat vind ik eigenlijk ook heel erg stom. Oh, ik vind hem best aardig. Ja? Ja, hij is zo gigantisch groot. Ja. Hey, en weet je wat ik denk? Nee, maar ik weet nooit wat jij denkt. Nou, ik denk dus... Kom eens. Oh ja. Ik denk dat Willem Assepoester leuk vindt. Oh ja, dat denk ik ook, want hij zei wauw. Ja, en toen ging hij ook nog de hele tijd stotteren en zo. Ja, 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 zo van... Oh, wacht. Oh, ja, ja. Oh ja, ik ben prinses Assepoester. Ik ben de bomen houten hakken, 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 hakken. Ja, zo ja. Ja, maar ik snap het eigenlijk wel. Ja, ze is natuurlijk gewoon heel erg knap. Wie? Assepoester. Oh ja? Ja, tuurlijk. Oh. Maar Roodkapje? Ja. Ik vind jou veel knapper. Wat? Ik vind jou veel knapper, hoor. Oh, echt waar? Ja. Oh, wat lief. Nou, en ik vind jou... Ja? Ik vind jou... Ja? Een beetje dik. Huh? Ja, jij eet gewoon veel te veel. Ja, maar dat is helemaal niet waar. Jawel, jawel. Krokodillendarmen en zo. Oh, dat is niet eerlijk. Hé, hey, kom hier. Wacht op mij. Oh, wat ben ik toch slim dat ik dat plannetje bedacht om je houthakker die sprookjesboom om te laten haken. Ik ben geniaal. Oh. Ik ben slim en intelligent. Oh, yeah. Hey, weet je wat? Jullie moeten die oh yeah meedoen. Het is Engels. Leuk, hè? Ik kom eventjes opnieuw op en dan doe ik zo en dan roepen jullie allemaal heel hard. Oh, yeah. En als je niet hard roept, dan eet ik je op. Tot zo. Ik ben slim en intelligent. En een aantrekkelijke vent. Oh, ik ben niet te weerstaan. Zoveel dametjes lopen achter mij aan. Oh, iedereen vindt mij mooi. En door mijn speurneus vind ik mijn brood. Oh, yeah. Nou, dat was wel heel magisch, hè? Maar dat geeft ook helemaal niks. Want jullie zijn natuurlijk totaal overdonderd. Doei, moi. Zeg, wees eens eerlijk. Wie denkt er dat hij nog knapper is dan ik? Steek je vinger eens op. Oh, zoveel. Yo, krijg toch allemaal de hek. Want ik knapste dat ben. Ik ben slim en intelligent. En een aantrekkelijke vent. Te zien vergeetjes in Roodkapje waren ooit te klos. Ik ben de enige echte knappe wolf in het sprookjesbos. Slim en intelligent. Oh yeah. Ja. Ja. Dank u wel. Ja. Doorklappen. Kom, kom. Kom, doorklappen. Ja. Ja, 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 ja. Oh, en nog meer applaus! Ja, ik hou ook van mezelf. Zeg, Sjoepink! Ja? Ben jij eindelijk klaar met niks doen? Ja. Kom eens helpen! Oh. Er is werk aan de winkel. Oh, gaan we een drankje voor de houthakker brouwen? Ja, precies! Knibbel, knabbel, kruist, het borrelt en het bruist. Het kookt en het rookt en het rochelt en het ruist. Oh, wat ruikt het lekker vies? Wat gaat erin precies? Nou, adderhuid en rattenkruid, de poten van een rat. De vratten van een pad en wat paprika poeder. Het oorsmeer van een moeder. Wat? Het oorsmeer van een moeder? Ja. Dat moet er nog in. Oh, ik weet al iets. Het oorsmeer van de moeder. Nou, oorsmeer, moeder. Ik kom hier aan. Ah, mag ik even? Oké,
Kijk, lekker veel! Oh, ja. Kom snel! No. Woe! Een haar van een papa. Oh ja! Een haar van een papa, een haar van een papa, een haar van een papa. Onthouden, onthouden, onthouden. Een haar van een papa, een haar van een papa, een haar van een papa. Oh. Heks. Zal ik vragen of die meneer misschien nog wel wat borsthaar over heeft? Laat maar! Ik heb al! Oh. Bedankt. Oh, maar daar zit ook nog een lekker sappig meisje. Mag die ook in de kookpot? Nee! We moeten dit drankje afmaken! Oh, jammer. Wow! Hé! Hey. Vraag anders of ze een ander keertje terugkomt. Oh, slim. Ja. Hey! Hey, meisje. Zeg, vraag jij even aan je papa of mama of ze nog een keer een kaartje voor je kopen? Want dan stoppen we je dan lekker in de kookpot. Goed? Ze doet het! Knibbel, knabbel, kruis, het borrelt en het bruist, het kookt en het rookt en het rochelt en het ruist. Oh, het ruist het lekker vies, het is zeker heel exquis. Zeg, ik vertel je niks geks, ze staan perplex van mijn snacks. Geen soep is zo relaxed als het bubbel en de borrel en de brouwsel van de heks. Kom. Kom. Zo. Als iemand straks dit drankje drinkt, dan krijgt hij heel veel zin om de sprookjesboom om te hakken. Okay. Nou, dan hoeven we nu alleen nog maar de houthakker te lokken. Oh ja, de houthakker te lokken, ja, de houthakker. Maar hoe lok je een houthakker? Oh, nou, dan moet je gewoon het geluid van een boom nadoen. Het geluid van een boom? Ja. Het geluid van een boom! Ja, kijk, kijk zo. Wij leven hier in het sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Goedemiddag! Kijk, ik zie dat de kostumeerbal nog in volle gang is. Af! Af! Zeg, Willem, jij zal wel enorme dorst hebben gekregen, hè? Van al dat hout hakken. Nee, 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 ik moet zeggen, van allemaal reuze mee, ik heb nog... Kijk eens, heerlijk drankje, zelf gemaakt. En dan drinkt hij dat drankje op. En dan... Oh, ik ben ook zo heerlijk gemeen. Ja, ik ook hoor. Wat zegt u mevrouw? Niks. Zeg. Smaakt het? Wat is het precies? Appelsap. Ja, okay. Het ruikt heel anders. Drink nou maar. Maar weet u het zeker? Ja! Proost! En? Smaakt het? Het is heerlijk! Ja! Was het er wel een vieze haar in? En? Voel je al iets? Nee, hoezo? Al ook wel. Ik krijg plotseling enorme zin om... Een grote, dikke boom om te hakken. Is hier ergens een grote, dikke boom waarop ik mij...
uitleven. Nou, toevallig wel, ja. De sprookjesboom. En het wordt de tijd dat daar nou eens brand uit van gemaakt wordt. De sprookjesboom, inderdaad. Ja. En we maar eens klaar zijn met het rare gedoe met die sprookjes. Ja. Maar is die sprookjesboom ook een lekkere, dikke, grote boom? Ja, het is een heerlijke, dikke, vette, grote, oude, lelijke, praatzieke boom. Ja. Dan is het echt iets voor mij. Ik begin jou al bijna aardig te vinden. Boom. Ik ga er meteen op af. Ja! Zeg, waar vind ik die sprookjesboom? Nou, je moet gewoon een klein stukje rechtdoor en dan links. Nee! Rechts! Oh ja, rechts. Jou, het is gewoon die boom die de oren van je kop kletst. Ja, maar dat doet niet lang meer. Oh, het is gelukt! Hij gaat straks de sprookjesboom omhakken. Ik ben ook zo heerlijk gemeen. Nou, heks, ik geef het niet graag toe, me. Je bent al bijna net zo slecht als ik. Allemaal, daar ben ik weer, Ezel. Hi. En ik heb iets meegenomen. Willen jullie weten wat? Ja. Ik zei, willen jullie weten wat? Ja. Ja. Tada! Een echte bel. Een houthakkersbel. En hij is scherp, joh. Hey, moet je eens voelen, moet je eens voelen, moet je eens voelen. Scherp, hè? Ik word namelijk houthakker. Al heerlijk lijkt me dat. Dan loop ik zo door de bossen met de wind in mijn haren. En dan zie ik daar zo'n klein, ziek, zwak, misselijk boompje staan. En dan hak ik hem op. Al heerlijk lijkt me dat. Want weet je, jongens en meisjes, moet jullie eens luisteren. Ik heb er genoeg van om altijd maar de ezel te zijn. Ik wil iets anders en houthakken lijkt mij fijn. Ik heb er genoeg van om altijd maar de ezel te zijn. Ja, klap maar mee hoor. Ik wil iets doen met mijn leven. Ik wil me helemaal geven. Ik heb genoeg van munten poppen, als ze weer roepen. Ezeltje stekken. Oh nee, nou roepen ze het. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Oh, oh. Wow, het blijft een gevoelig plekje. Au. Ik heb er genoeg van. Om altijd maar een ezeltje te zijn. Ik wil iets anders. Met hak, oh ja. Ik heb er genoeg van om altijd maar de ezel te zijn. Nou en nog. Ik wil gewoon opnieuw beginnen. En net als iedereen mijn centen binnen. In plaats van ze te poepen, als ze weer roepen. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Wow. Wow, het blijft een gevoelig plekje. Ik heb er genoeg van, elke dag maar weer hetzelfde. Elke dag die munten eruit te poepen. Zeg, zijn jullie er ook klaar mee? Om elke dag hetzelfde te moeten doen? Elke dag naar school, elke dag je tanden te poetsen? Elke dag naar uw werk? Ja, dan weet je wat, zing dan maar mee. Ik heb er genoeg van. Oké, nu mogen jullie. Ik heb er genoeg van. Dat kan harder. Ik heb het. Ja, om altijd maar de ezel te zijn. Ho, ho, ho.
heb ik wat dorst van gekregen, hoor. Van zo'n liedje eruit te poepen. Zo. Hé. Hey. Maar dat is toevallig. Daar staat een lekker drankje. Die ga ik eens lekker opdrinken. Zo. Hé, hey, gaat je benen mee? Je mag dat niet. Gaat je benen mee? Wat doe je nee, nou? Nee, maar dat gaat je benen mee? Dat is mijn drankje. Gaat je benen mee? Gaat je benen mee? Hey, Ezel, luister nou even. Ik ga eerst die drankje opdrinken. Mag jij me daarna vertellen waarom ik dat beter niet had kunnen doen? Nee. Zo. Nee. Nou, daar gaat hij hoor. Zo, dat is lekker. Nou, geitje Benjamin, vertel eens. Hey. Ik weet niet wat het is. Ik weet niet wat het is. Ja! Ik ga de sprookjesboom ommaken! Ja! Hakken, hakken, hakken! Hakken, hakken, hakken! De sprookjesboom omhakken! Dat lijkt me niets om je zorgen om te maken. Ezel is toch niet sterk genoeg om bomen om te hakken? Ja, ja, ja. Maar de houthakker, hè, die heeft het drankje ook gedronken. En die is nu ook op weg naar de sprookjesboom. Oh jee, oh jee, oh jee. Wat hoor ik nu? Zie je nou wel? Wat een toestand. Wat? Wat is een toestand? Nou, die houthakker gaat de sprookjesboom omhakken. Maar dat mag niet. Nee, als de sprookjesboom wordt omgehakt, dan leven we niet meer lang en gelukkig. Oh, dat zou een ramp zijn. Ja, dat zou een ramp zijn. Oh! Hé, hey, wacht eens even. Huh? Wat doen we altijd als er een ramp is? Dan roepen we... Fucky! Juist! Ja! Maar hoe ging dat ook alweer? Daar was een speciale manier voor. Ja. Hé, hey, weten jullie misschien wat we moeten doen? Wat? Huh? Oh ja! Oh, we moeten drie keer stampen! Ja, natuurlijk. Nou, dan stampen we allemaal tegelijk. Okay. Ik tel tot drie en dan stampen we drie keer op de grond. Ja, okay. 1, 2, 3. Nou, volgens mij kan dat nog veel harder. Oh. 1, 2, 3. Ja! Juist! Landing verliep niet zo vlekkeloos. Maar hopelijk vindt men de zwarte doos. Vaak hier, fijn dat je er bent. We hebben een groot probleem. Ja, Ezel en de houthakker gaan de sprookjesboom omhakken. De sprookjesboom? Omhakken? Wat een schobbejakken. Nou, en het komt dus allemaal door het drankje van heks. Ja, ze zijn betoverd. Och, die heks zit mij onderhand tot hier. Tot hier. Maar ik verzin wel een manier. Mmm.
Oh, nee. Oh. Ja! Oh, nee. Oh. Ja, ja, ja! Ik weet een manier om ze tegen te houden. Wij gaan een toverpoort bouwen. Een toverpoort? Een toverpoort, goed gehoord. Want gaan zij daar doorheen, dan poef, weg is het probleem. En hoe bouwen we zo'n toverpoort, Fakir? Ach, zo'n toverpoort gaan wij bouwen met blokken. Groene, gele, rode en blauwe. Ze liggen verspreid door het bos. Verscholen in het mos. Oh. Kinderen, kijk goed rond allemaal. Want er liggen er ook een paar in de zaal. Ja, ja, ja. Oh ja. Oh, ik zie daar een blok. Oh, ja. Ja. Jawel. Ja. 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 Ah, die pak ik. Ja, ja, ja. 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 En nu? Nou, zoek ook alle andere blokken erbij en breng ze dan naar mij. Oké! Geitje, ben je mee? Ja. Ik ga wel achter het kasteel zoeken. Oh ja, het lijkt wel verstoppertje. Die nacht zochten ze in heel het sprookjesbos naar blokken. En samen met Fakir bouwden ze aan de toverpoort. Fakir, alsjeblieft. Toch, Langnek. Dank je wel. Ja. Zo gaat het lekker snel. Oh ja, ja. Poef. Oh, nu moeten we er nog één. Oh, en die krijg je van mij zometeen. Nou, wat gemeen. Fakir, ik heb overal gezocht. Ik kan geen enkel blok meer vinden. Fakir, ik heb hier het laatste blok. Oh, geitje Benjamin, laat me raden. Die zat vast in de klok. Ja, oh, wat zat in de klok? Ja, stilte! Zeg geen woord, want ik leg nu de laatste hand aan de toverpoort. Ja. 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 Oh. Lo. Zo. Nou, mijn werk is hier gedaan. Oh. En nu maar hopen dat ze er aan onderdoor zullen gaan. Aan onderdoor, poef. Nee? Oké. Shalali, shalala, shalali. Oh, ja. Ja, ze moeten natuurlijk onder die poort door. Oh, natuurlijk. Ja. Kinderen, als jullie ezel en houthakker zien, zorgen jullie er dan voor dat ze onder de poort doorgaan? Ja, want pas dan wordt de betovering verbroken. Ja. En dan gaan wij ons nu verstoppen. Hey, Langnek. Zie je al
of ik al iets zie? Nee, nog niet. Ik hoor iets. Ja, daar komt iemand aan. Oh jee! La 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 la. Prinses, hartenpoester. Hey, hallo. Hè? Wat doen jullie nou in de bosjes? We zitten op de uitkijk. Ja, ja, want Houthakker en Ezel, die zijn op weg naar de sprookjesboom. De sprookjesboom? Ja, want die gaan ze namelijk ommaken. Ja, ja, en het komt dus allemaal door het drankje van Hex. Oh, maar dat is echt heel, heel erg. Hé, prinses Assepoester. Prinses Assepoester. Prinses Assepoester. Prinses Assepoester. Prinses Assepoester. Waar ben ik? In het sprookjesbos. Oh, gelukkig. De sprookjesboom. Ja. Door. Rustig maar, prinses Assepoester. De kinderen hebben ons geholpen om een toverpoort te bouwen. Ja, een toverpoort? Ja. Oh, maar dat is fantastisch. En wat... Oh, stil eens. Oh, ik hoor iets. Vlug, verstoppen. Verstoppen. Wij zijn op bomenjacht. Wij zijn niet bang. We hebben een beul van rang, rang, rang. Wij zijn op bomen. Ezel! Ja, wat is... Zijn we er bijna? Ja, we zijn er bijna. Nog een stukje rechtdoor, hoekje om. Hey, maar dat ding daar, dat ken ik niet. Dan moeten we die kant op. Wij zijn op bomen, ja! Nou weet ik het dus niet meer. Volgens mij weten de kinderen waar we naartoe moeten. Moeten wij die kant op? Ja. Moeten wij die kant op? En dat weten jullie zeker? Oké. We zijn er bijna, we zijn er bijna. Maar... Moeten wij door de poort? Moeten wij door de poort? Kom. Wat gebeurt er? Hey. Hé, wat is er gebeurd? Ik had dorst, ik dronk van een drankje. Ik dronk ook van een drankje, bij dat bejaarde vrouwtje. Bejaard mevrouwtje, een bejaard mevrouwtje in het sprookjesbos. Maar dat was Heks. Jullie waren betoverd. Betoverd? Ja, jullie waren betoverd door Heks. Dat meen je niet. Zodat jullie de sprookjesboom zouden gaan omhakken. Oh nee, dat meen je niet. Ja, oh, wat erg. Nou jongens, wat hebben jullie nou over? Betovering en Heks? Ja, dat soort dingen gebeuren in het sprookjesbos. Ik zal er die Heks met de toverdrankjes... Oh, ik heb bijna de sprookjesboom omgehakt. Ik zal haar eens omhakken. Was een hak. En de paf en de poem en de hak. Ezel, geef maar hier hoor die bijl. Maar als ik het goed begrijp, heeft Heks ons een streek geleverd. Ja, erg hè? Rustig maar, Ezel. Ik heb een plan. Kom jongens. Kom. Jongens, ik denk niet dat... Jongens? Vooruit dan maar! Oh, het is gelukt! Ja. Die Willem, die is nu de sprookjesboom aan het omhakken! Oeh, wat een heerlijk geluid! Hak, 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 hak
dat hak niet een beetje dichtbij? Huh? Van onderen! Van onderen! Ja! Ja! We gaan de sprookjes doen! Mijn huisje! Doe iets! Waarheen leidt de weg? Nee! Ga naar die houthakker en eet hem op! Maar ik lust helemaal geen houthakker! Oh, jij lust het! Het is allemaal jouw schuld! Kom terug! Ik zal jou! Zo, nou, die wolf, die kreeg er flink van langs, hè? Ja, en die heks die brouwt voorlopig geen toverdrankjes meer. Nee, daar heb ze nu even geen tijd meer voor. Willem, je bent geweldig! Kom op, jongens! Van haar ketel kan ze blussen. Ja, dat klopt, want ze moet nu eerst gaan klussen. De sprookjesboom blijft staan en heks is vast lukken. Maar wij leven hier weer lang en gelukkig. Willem is geweldig, hij hakt echt met stijl. Ik maak dit echt nooit mee, dat kan ik jullie zeggen. Maar vertel me eens, was ik nou echt betoverd? Echt waar? Ja, maar dat kan toch niet? Het gebeurt alleen in sprookjes. Bestaan die echt? Echt? Stel dat het dan toch waar is. Ik zag een heks en een draak. Maar ik denk dat het niet raar is. Als ik straks ontwaak. Kijk naar de maan. Zoals ik moest. Als zij zo mooi kan schijnen, zullen de twijfels verdwijnen. Sprookjes bestaan. Ik wil een prins zijn in een jas van hermelijn. In een kasteel als dat van jou, met een schild boven de schouw. Ik wil een prins zijn in het mooie sprookjesbos. Of is het schone schijn en slaap ik nog? Kijk naar de maan, als zij zo mooi kan schijnen, zullen de twijfels verdwijnen, sprookjes bestaan. Er is maar één conclusie.
Zeg, hoor ik nou alweer iemand snurken? Ja, kijk. Het is Willem. Hij is weer in slaap gevallen. Oh, dan moet er heel stil zijn. Als Willem morgen wakker wordt, dan is hij weer terug in zijn eigen wereld. Oh. Oh. Nou. Dag, Willem. Oh, ik vond het heel leuk dat je bij ons op bezoek was. Ik ook. Dag, Willem. Kinderen, zeggen jullie ook even allemaal dag, Willem? Ja. Maar ik moet natuurlijk wel heel zachtjes. Ja, doe mij maar na. Welterusten. Welterusten. Vaarwel, Willem. Zo, een klein aandenken, zodat je ons niet helemaal gaat vergeten. Dag, prins Willem. Die nacht sliep Willem heel diep. En toen hij de volgende ochtend wakker werd, dacht hij heel even dat hij alles gedroomd had. Maar jullie weten wel beter, hè? Want hoe kwam hij dan aan dat kroontje? Sprookjes bestaan. Dat doet me trouwens denken aan die keer. Maar dat, lieve kinderen, dat is weer een ander verhaal. Nog wat zingen met jullie. Doen jullie allemaal mee? Ja! Doen jullie mee? Heel gezellig. Weet je waar ik van houd? Hakken! Houd! Hakken! Houd! Hakken! Weet je waar ik van houd? Hakken! Houd, hakken, dat is mijn vak. De vloer in jullie kamer en het handvat van een hamer. Het is gemaakt van een lucifer, een klarinet, mijn tweede grote hemelbed. Het is gemaakt van... Ja! Maar op een schatkist of een lier, een steiger of een bier. Het is gemaakt van... Ja! En daarom hak ik bomen op, ik doe het met plezier. En daarom ben ik hier. Weet je waar ik van houd? Hakken! Houd! Van hout. Hakken! Hout hakken, dat is mijn vak. Stampen, stampen, stampen. Drie keer moet je stampen. Stampen, stampen, stampen. De vaker komt meteen. Die heeft vaak een oplossing. Helpt bij alle rampen. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Stampen maar, stampen maar, stampen allemaal. Stampen maar, stampen maar. Maak maar veel kabaal. Stampen, stampen, stampen. Stampen, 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 stampen. De pakje komt meteen. Wie heeft vaak een oplossing? En helpt bij alle rampen. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Ja.
borst. Er was eens een, ja, een hele grote. Er was eens een, in het sprookjesbos. En dan gaan we allemaal staan en de handen in de lucht. En dan gaan we zwaaien en zingen tegelijk. Er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom. In het sprookjesboom. Er was eens een. Een hele grote. Er was eens een. In het sprookjesboom. Dag allemaal. Leuk dat jullie waren.